Hero Festival. Daar gaan we straks heen. Nu heb ik een app en dat heet Epic. Dan staan dus alle festivals staan erin en dan kan je gewoon alle informatie terugvinden. De info, line-up, timetable, foto's. Nee joh, wat grappig. Je ziet gewoon alle mensen die hier nu zijn. Nou jongens, dankzij de plattegrond weten we precies waar we moeten wezen. Dus laten we een biertje scoren. Yes! Hey jongens, gaan jullie nog naar festivals deze zomer? Ik ga naar Balaton Sound. Balaton Sound? Ja. Vet. Wie treden daar ook dan? Daar heb ik dus een app voor, Line-em-up. Het is een soort Tinder-achtige app, maar dan voor muziek. En in Line-em-up staan allemaal verschillende festivals. Hier, ik ga even naar Balaton Sound. Ja, dan staat hier dus de artiest. Dan hoor je het nummer en dan kan je zeggen of je hem liked of dat je het niks vindt. In Line-em-up swipe je gemakkelijk je eigen festival-line-up bij elkaar. Super easy. Super, dankjewel. Ja, zul je dus altijd zien, zijn ze kwijt. Goed, de app is geopend, Find My Friends. En als het goed is, staat hij daar. Ja, gozer. Goed, maar waar is Nieke? Geen idee. Nou, dan moeten we die gaan zoeken, maar die heeft geen iPhone. Daar hebben we een andere app voor, Google Maps. Want met Google Maps kan je ook Android-telefoons vinden. Hier links volgens mij. Ja joh, zit ze. Wat is je nou joh? Hi, zou ik 3 water mogen alsjeblieft? Ja, want op warme dagen is het belangrijk om genoeg water te drinken. En met de app Water In kun je precies bijhouden hoeveel water je zou moeten drinken op zo'n dag. Hey, thanks, dankjewel. Hey jongens, even livestreamen voor de Facebookmaatjes. Bij zowel Instagram Live als Facebook Live kun je livestreamen en tegelijkertijd chatten met al je vrienden die zoiets meekrijgen van je festivalervaring. En welk medium jij gebruikt, ja, dat is wat jij het prettigst vindt. Dankzij diverse apps hebben we optimaal kunnen genieten van dit festival. Wil je nou nog veel meer weten over festival apps? Ga dan naar www.simyo.nl/blog.